Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Cambuur heeft net een prototype gewoon om de boel weer bij elkaar te rapen. Maar toch, er staat weer een wedstrijd op het programma. NAC Breda bevindt hem in hetzelfde spectrum als Cambuur, is de zinstander in Breda. En daar moet Cambuur dus heen. Na de wedstrijd, in Jong FC Utrecht, is er misschien wel wat minder getraind, maar des te meer is er praten. Er is eventjes een sessiewest in groepjes. Henk de Jong, over die sessies. Maar net een praatsessie om te lullen en te lullen. Dat is echt een goeie ding. En juist daar in groepjes zitten, daar kom ik mooie dingen uit. Dus ik had het idee dat elke zinslag die had ik bij goeie dingen. Ja, daar wil ik beter van worden. En dan gaan we even naar de personele bezetting. Marco Tol is letterlijk ziek geworden in de wedstrijd in Jong FC Utrecht. Dat betekent dat hij net starten kan. Leon Bergsma is zijn vervanger. En dan binnen nog orenwisselingen. Henk de Jong rint ze even mooi eens naar. Jontli had een protte wedstrijd spelen, protte minuten. Eigenlijk een heel lang net spelen. Nou ja, dan sjost dat ik aan de... dat zoek wij dan zien aan wat er gebeurt met de jongens. Nou ja, dan gaat nou Stoerla beginnen en die is er ook wel klaar voor. Op het middenveld Van Mullen eruit, want die moest even in bescherming nemen qua arbeid en mogelijkheden. Ja, dat is ook een jongen die speelt had weinig spelen. Ja, nou moeten we heel snel hulpvolle wedstrijden. Nou ja, en dat kan Moon ik wel goed uitpakken. Nou ja, en dan komt verder de Jong dus waarom. En voorin is Balk weer waarom. Dus ja, dan is het wel duidelijk hoe het de Dels heeft. Ja, nee, dat is weer het normale. Hè. We moeten toch zien dat we dat weer in orde herstellen, dat we goed voetbal kennen. In de basis, in NAC Breda, weer Remco Balk. Ja, Remco Balk, dat is toch de man die de gele kaarten pakt bij Cambuur. 10 in 24 wedstrijden. Het is wat onder de bottenkant. Remco, jongen, dat maakt echt oors. Dan mag er werkje. Ik moet gewoon geen gele kaarten meer pakken in ieder geval. Want het is wel de talk of the town. De gele kaarten van jou. Het zijn er 10 in 24 wedstrijden. Dat is een beetje aan de hoge kant. Vind je zelf ook niet? Ja, dat is veel te veel. Zeker als aanvaller. Dus daar ben ik mee bezig en ik weet het ook zelf. Dus ik moet daar gewoon rustiger in zijn. En ik ga nu gewoon geen gele kaarten meer pakken. Nou, dat is een goede belofte, want waar ligt het aan? Ja, kijk, je mag best een rat zijn in het veld, maar je moet ook een beetje slim zijn. Ja, soms moet ik daar zeker slimmer in zijn. En ik denk de laatste weken was ik eigenlijk wel goed bezig met dat. Eerste seizoen zelf heb ik gewoon veel te veel gepakt. Alleen die hensbal, ik denk dat kan. Ik vind dat kan, maar helaas had de scheids het gezien en dat is jammer. Ja. Maar het was wel mijn 10e gele kaart en ik moet daar gewoon op letten. Ja. Heb jij ook het gevoel dat scheidsrechters jou ondertussen zo goed kennen dat ze denken van ja, als je echt een kegel krijgt in de 16, van mij krijgt hij de penalty niet? Nee, ik denk dat ze mij wel kennen, maar ik word ook gewoon veel geschopt. En als ze dan niet fluiten, is ook soms gewoon frustrerend. Maar ik moet daar gewoon tegen kunnen en ik ben daar gewoon echt mee bezig. En dan zit in de basis dus Remco Balk op rechtsboeten, Ottersen op de rechtervleugelpositie achterin en Bergsma vervangt Marco Tol. De rest bleef zijn beetje steen in de eerste alve van Cambuur. En die binnen dus te gast in het Radverlegstadion. Radverleg, een iconische naam in Breda. En NAC Breda maakt correct als Cambuur zien dat ze deze wedstrijd winnen, want dan bleven we hierbij en dan ga je weer perspectieven op naar competitie. En het is NAC dat de onval ziekert in de eerste helft. Jan van den Berg, dat is de centrale verdediger. Komt maar Grutte passen naar voren. Krijgt de bal hier net, maar hij komt wel bij Dominique Janosek. Dat is een Tsjech. En die zit hier rondje de keeper van Cambuur, Jannik van Os. Massaal opkomend publiek weer, dat is er altijd wel goed. Ze missen trouw als een Mechelse herder. Maar ik heel kritisch, daar zou NAC nog achterkomen in de ring van de Jong. Eerst is hier de onval, gaat over de rechterkant naar Patriot Sedju. Hij komt van Kosovo, hij zit en daar is een prima redding van Jannik van Os. Ja, die roept even naar zijn verdedigers. De Kosovaar helt het hut uit. En daar is het rechtervoetje van Os die ervoor zorgen dat de bal er net in gaat. Corner komt er aan. Kan die voortwerken worden? Toch Uldrikes. Verder voortwerken worden? Toch Van Kaam? Nee, eigenlijk net. Komt weer voor de voeten van Janosek. Die kan dan aanlezen. En dan Soer der Omba. Een schotlosse kinder dat op de goal komt.
dat laatste is net het geval. En dus kun je eigenlijk net spreken van een grote kans. Nou, starig gewoon komt er ietsje meer liekwicht in die wedstrijd. Is het hier NAC dat Liekwels wel weer in balbezit is aan de rechterkant. Goed verdediging daar van Thomas Pol. Maar hier gaat de zaak iepen. En dan is het de rechtervleugelverdediger Lucas. Een jongen. En die brengt erbij Mar Omarsson. Ja, zit hij op een goal in één keer. 100% dat die bal erin zit te zoeken in de 20e minuut. En nou doet hij een wat verkrampte poging tot oorname. Laat ik het samen nemen. Het is trouwens ook op het randje van boetenspel. Maar goed, dat wordt net vlagen in het fluiten. Is derde voorzet van Lucassen. En dan komt hier, ja, die IJslandse spits. Die maakt hem gewoon op een goal rossen. Dan heeft hij hem erin hingen. En nou gaat het al hier net terug en rint het maar een sisser aan. En bloot het 0-0. En ik zei al, er kwam wat meer liekwicht in de wedstrijd. Dit is Cambuur in de onval. Mooi van Kaam. Leidt hem naar de linkerkant. Daar staat Milan Smit. Thomas Pol gaat er doorheen. Maar Smit keert voor het paard binnen terug. En precies op de knikker van Robert Uldrikis. Zo'n de 30e minuut. Het is in alle verhoudingen in. Maar we constateren. Maar het is de laatste spits die dit baltje van Milan Smit keurig weer te verlengen. Boogbaltje. Jan van den Berg kanslees. Keeper kanslees. Bal ploft mooi in de goal. En Cambuur pakt de 1-0 vastsprong. Of dat al oorleding is dat Witte Boesdoek is, dat werk ik te betwijfelen. Want hij is de krek. Deze man, Jean-Paul van Gastel. Daar ben ik nog fans die er gewoon wel achter hem staan. En die dat al hier wel prima vinden. Er komen wissels bij NAC. Kotselnik komt erin. Haugen komt erin. Ja, die matten wat beziekje in die tweede helft verzeld bij die 1-0 even staan. En die beziekje dan ik van alles. De onval is weer voor Cambuur. Komt hier voor de voeten. Dat is een knap schot weer van Dominik Janocek. De Tsjech had een geweldige pegel in de poorten. Maar ja, dit gaat al hier wat te druistig. Dan komt daar de corner aan. Is het Van Kaam. Nou, hier maar ik zijn hier Rossek in de eigen goal. Maar die zorgt voor een tweede corner opriegen. En dat hier die achteruit bezien zeker net waar matten. Want daar is het doelpunt van Martin Koselnik. De Slovaak in dienst van NAC Breda. En hij zorgt ervoor dat de stand in liekwicht is. Dat is een domper voor Cambuur. Het is nog maar in de 54ste minuut van de wedstrijd. Het maakt nog heel lang door. En dan weet je dat je het heel dreig krijgen kennen. En NAC gaat op ziek naar de voorsprong. Is daar de kopbal? Ja, die is er wel van Jan van den Berg. Maar die krijgt het net in de goal. Die zit verloren. Dan gaan we een oren spelen. En is de stand in liekwicht. Van den Berg hier. Ja, en dan ziet de keeper van Cambuur er toch stevig naast maar je constateren. Janocek daar weer. Maar een vrije trap. Gaat krek naast. En zo slag het er aan alle kanten. Al die krek net bij NAC Breda. En het is Cambuur dat mij Marco Tol een vijfde verdediger inbracht had. En die loert op de counter. En hier komt zijn counter. Het is verder de Jong. Die Kasper Staring eigenlijk een beetje stil dan maar de prachtige voorzet komt. En dan zit hij weer. Die lange Robert Uldrikis van zijn tweede doelpunt in deze wedstrijd. En hij zet Cambuur in de 71ste minuut weer op vastsprong. Hier is verder de Jong. Bal onder de voet. Staring is hij zowat kwijt. En dan komt er de voorzet. Ja, en dat is een hele goede kopbal van Robert Uldrikis. En daarmee pakt Cambuur weer de vastsprong. En deelt het een enorme mentale beuk uit aan NAC Breda. Want ook die ploeg ziet wat in de nederklits. En liek het erin zitten te blowen. Hier is Cambuur weer in de onval. Bal komt bij Remco Balk. Maar een hakje. Dat is lekker. Kan de voorzet worden. Ja, dat kan er inderdaad terug. Stoedela Ottersum. Maar deze kopbal van Uldrikis is wat al te makkelijk. Hij heeft er al een keer op. Er zit nog een beetje in het ene glas. Zul ik wel opkomen, Mike nemen. Dan moet je je leed maar versoepen. Maar wat doet NAC nog? Komt er nog wat van NAC? Nee, er komt niks van NAC. Want het is hier Mar Omarsson die het in de blessuretijd nog eens een keer hoe shit. En dan is daar het fluitsignaal van het eigen publiek. Is er de vreugde bij Cambuur? Is de teleurstelling bij NAC? Maar wat pakt Cambuur hier belangrijke punten in het Radverlegstadion in Breda. En hij heeft het bier nog net op. Maar wel teksten. Ja, hij is echt uniek. Hè? Maar dat zeg ik steeds. Die jongens die scoren met de kop. En dan geven we. Hè? En nu weet in het begin koest leven dat we een tikje hoorn in. De eerste jaloer, Henk, ik denk dit gaan ze niet winnen. Zo. De eerste 20 minuten. Maar toen begon het iets te komen. Ja, dan scoren we niet. En dan hebben we het goed onder controle. En in ieder geval die goal, dat is zonde. Begin tweede helft, goed. En toen kwam Nam zij door. En toen hebben wij besloten om 4 verdedigers, 4 oude middenvelders. En 1 spits eigenlijk, en soms 2. Ja, en dan zit het dicht. Hè? En toen werd hij clear. Robert Uldrikis, you must be the happiest man on the squad this evening. Yeah, maybe. Or am I wrong? No, I think all the boys are super happy, because
we gave everything we could, this day, this game, and we're really happy, that we won. Also, I'm happy for myself that I scored 2 times and that we got the 3 points. Ik zag de eerste 30 minuten, het eerste half uur. Ik denk, die gaan ze niet winnen hoor. Yeah, the first 30 minutes were really hard. I think we were not super good, in the defense, in the offense. We lost a lot of balls, a lot of duels, but we really did a good job, in the last 15 minutes of first half. And we kept it together, didn't concede goals and scored one, and we could go in the halftime with 1-0, so it was really important. It was a difficult start of the game, but I'm really proud, how we did as a team, like a team performance. Nou, en dan komt er zo'n counter en dan sta jij in de basis. Je liep hem eruit hoor, Kasper Staring. Je was even snel hoor. Ja, klopt. Hij zat wel in mijn nek, maar ik wist hem goed vrij te krijgen. En dan, voorzet viel perfect. En, Dat was gewoon de perfecte voorzet. En hij hoefde er maar tegenaan te lopen hè? Ja, dus dat is heel lekker. Dus echt en heel belangrijk voor ons vandaag. Ja, dat was het zeker, want zij gaan natuurlijk op jacht naar... Ja, eigenlijk gingen zij op jacht naar de 2-1 denk ik. Hè? Zoals... Dat mag je verwachten hier hè? Ja, klopt. we hebben het gewoon heel moeilijk gehad vandaag. En als wij dan er toch zo mooi de 2-1 kunnen maken, dan is het voor ons zaak om dicht te houden. En daarom ook 5 achterop en dat hebben we goed gedaan. Ik denk net verliezen hier, wat zullen we nou blijven? Ja, en dan krijg je dit. En dat verzeer je de hele groep, ik, mijn staf, maar mijn jongens, maar ik, uw supporters. Hè, dit is ons team van dit hier. Wat wij kennen is onvoorstelbaar. Ja, het kerst ik samen een keer verliezen, maar dit is wie we binnen. Het gaat maar door. En dit is de stand. Willem II natuurlijk nogal bovenaan. 57 punten in 26 wedstrijden. Cambuur komt 3 plakken omheen. 39 uit 26. De aansluiting is weer daar. En onderin zeggen we Den Bosch, Telstar en Topos. Alle 3 nog maar 20 punten uit 26 wedstrijden. Een prima revanche van Cambuur. 3 punten heli in de uitwedstrijd in NAC Breda. Dan ben je er weer bij. En ze moeten erbij blijven, want het wordt net zo lang. Dan is de volgende wedstrijd er alweer. Want Vreed spelen de Jouters uit zijn FC Emmen. En dat betekent dat wij de sneur weer binnen maar een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Dag Vermogensbeheer.